Ja, maar als ik eerlijk moet zijn, was het bij momenten goed voetbal, bij momenten minder. Dat heeft ook te maken met hoe de tegenstander is komen voetballen hier. Eigenlijk heel fel ingezakt. Ze hebben het ons enorm moeilijk gemaakt om die opening te kunnen vinden. We hebben een paar aantal kansen gehad om op voorsprong te komen. Helaas is dat niet gelukt. En ja, dan nemen we risico's. In de tweede helft proberen we hoog druk te zetten. Krijgen we op de counter een ongelukkige doelpunt tegen. Dus het is heel spijtig. Nu goed, ja, eigenlijk als we naar de volledige wedstrijd kijken, het is een mooie gelijkopgaande wedstrijd. Ja, we spelen thuis. Ik denk dat we thuis altijd verzorgd voetbal spelen. En dat was vandaag misschien bij momenten niet zo. Maar toch altijd de intentie was er. Dus zoals ik het heb gezegd, de eerste helft sowieso. Ze maakt ons heel moeilijk om heel veel achteruit te leunen en eigenlijk op te wachten en op de counter te loeren. En dat gebeurt de laatste tijd heel veel bij de tegenstanders, die zich die altijd inzakken en die zich aanpassen tegenover ons. Dus het is moeilijk om een opening te vinden. En dat was weer het geval. Dus we hebben het niet kunnen creëren. Had het hier vandaag geen andere score moeten staan? Want als we kijken, jullie creëren hier vandaag de meeste kansen, maar juist de afwerking liep mis. Ja, ik denk dat niet dat Roepel Boom kan zeggen dat ze aanspraak hebben gemaakt om de overwinning. We hebben kansen gehad, de eerste minuut. Daarna in de tweede helft ook. Eerste helft ook een aantal kansen. Maar ja, soms scoren we heel vlot en soms lukt het niet. Ik kan die jongens ook niks verwijten. Ja, het kan gebeuren. Mag niet gebeuren, maar ja, het is voetbal. Zo zit het in elkaar. Soms loopt alles lekker en gaat alles erin. En vandaag was het niet het geval. Ik hoop dat we terug volgende week kunnen aanknopen met een overwinning. En dat we de laatste 2 weken hebben laten liggen, kunnen we terug oprapen op verplaatsing. Dus we moeten blijven werken. Ja, en vandaag was het eens te meer een zeer zuur puntenverlies. Want ja, die laatste 15 minuten scoort Ruppelboom en wel degelijk via een ongoal. Ik denk dat als je zolang dat het uitblijft, een doelpunt dat je maakt, dat zolang dat uitblijft, dan wordt het moeilijker en moeilijker. En dan heb je in je achterhoofd dat er een counter kan komen en dat dat dodelijk kan zijn. Dat was juist het geval. Ik zeg het toch, het is ongelukkig, maar we hebben altijd de intentie gehad om thuis 3 punten te houden. Dus we hebben niet anti-voetbal gespeeld of ik zeg maar iets slecht voetbal gebracht of geen kansen gecreëerd of zo. Er is inzet, er is heel veel intensiteit om een wedstrijd te winnen. Zeker het thuismatch doen we het eigenlijk heel goed, vind ik. Het zat gewoon niet mee vandaag. En, we hebben gewoon een beetje ook pech gehad. Maar ja, dat is heel zuur.